Misschien kun je het je niet voorstellen, maar er zijn echt mensen die zijn gek. Ja, wel prettig gestoord dan hoor. Maar ik zou het dus niet kunnen, hè. In 1 jaar 365 marathons lopen. Ik doe dit niet om mijn eigen grens te verleggen. Hè. Dit is puur campagne voeren. Hè. De wereld moet meer bewegen. Ik wil de wereld in beweging brengen. Er mag eigenlijk niks mislopen, want vanaf dat er iets acuuts is mijn verhaal voorbij. Stefaan moet gecatalogeren bij de klasse buitengewone mensen. Stefaan Engels was born in Belgium in 1961. This self-made man is making a living using his own body to encourage other people to get more exercise, which, considering he was diagnosed with asthma as a child, is amazing in itself, especially when doctors advised him that overdoing it could bring on an asthma attack. Dit is mijn leven. Er heeft mij ook niemand opgelegd om dat te doen. Ik heb dat zelf bedacht. In 2008, he completed 20 triathlons, swimming 76 kilometers, cycling 3,600 kilometers, and running 844 kilometers. He made it into the Guinness Book of Records. And then 2 years later, he goes a step further and fronts an even stronger campaign to get people running. This is where he's based, the Watersportsbaan rowing racecourse in his hometown of Ghent. Wat doen 365 marathons met een lichaam? Op die vraag wil ik een antwoord. Ik ga dat gewoon doen. Stefaan cannot get ill this year. He mustn't pull any muscles, and his immunity mustn't weaken. The levels of iron, red blood cells and hemoglobin in his blood may not fall, and oxygen transport should remain constant. He must run without damaging his body. Dat er vroeg of laat, tijdens die 365 marathons, iets gaat optreden waardoor dat zijn weerstand breekt. Dat is het enige waar ik bang voor ben. Running at a constant speed of 10 kilometers per hour could be the key to success. To run 365 marathons would mean putting a foot down on the ground 15 million times, placing an incredible load on muscles and joints with every single step. The line of force in a leg usually runs from the hip straight through the kneecap to the second toe. But Stefaan amazes scientists with his own unique style of running. Hij heeft O-benen. Als je die krachtlijn daardoor trekt, die komt nooit door die tweede teen. Nooit van zijn leven. Dus die krachtlijn die ligt bij hem totaal verkeerd. Maar door het feit dat hem zo economisch loopt, belast hem zijn benen, zijn knieën, zijn enkels niet zoals iemand die met zo'n benen normaal zou lopen. 24 hours to go until the big day. The last chance to relax before running for a whole year. 365 dagen is wel ellendig lang. Ik weet het, ik heb dat zelf ingevuld om dat zo te doen. Dus. Het zijn er zoveel. Ik ga dat van dag tot dag doen. Ik loop graag, ik sport graag. Dus ik doe er op 1 januari in en dan de volgende dag zeg ik ga nog 1 doen en dan zo verder. Een keer dat het 1 januari is, ja, is er echt geen weg meer terug. Ik kan het niet meer uitstellen. Hè. Dus ik moet het gewoon doen. Aftellen op 1 januari is hoogst ongewoon, maar een marathon per dag lopen is dat ook. Engels wil dit jaar 100.000 mensen in beweging krijgen aan de Gentse watersportbaan. Cijfers voor een superman en het lijkt wel gekkenwerk. Je bent gek, onmogelijk, dat is toch niet gezond. Maar ik probeer dat allemaal te weerleggen dat als mensen beginnen te bewegen en te sporten, dan ze het op een verantwoorde manier moeten opbouwen en doen. Je weet, als je sport, dan leef je 10 jaar langer. Dus als hij er 10 aan het lopen krijgt, zijn er dat 10 gewonnen.
loop zit er blijkbaar wel goed in bij mij, want ik heb dat dus eigenlijk wel op een redelijk gemakkelijke manier gedaan. Dus. The campaign catches on, and in spite of the cold weather, more and more people get behind the Marathonman. However, Stefaan is running too fast. At this speed, it's impossible for his body to recover before the next day. Hij moet mensen aanzetten tot lopen. Hij moet zich ook kunnen intomen daar. Hij mag zich niet laten duwen door de massa en hij mag zich ook niet laten meetrekken door de massa. Ik heb hem duidelijk gezegd aan welk ritme hij mag lopen om geen problemen te krijgen met zijn fysieke waarde. Our blood is our body's instrument panel, and after 3 marathons, Stefaan's gauges are all over the place. When muscles are damaged, creatine kinase leaks out of the cells and into the blood. Marathonman's CK levels go through the ceiling, and his hematocrit, the ratio of the volume of the red blood cells to the total volume of blood, is dangerously low. Eigenlijk is het niet de hematocriet die ons zorgen moet baren, maar de hemoglobine. Dat is de rode bloedcellen kleurstof. Dat is dat wat rode bloedcellen rood maakt. Als hij te weinig hemoglobine heeft, dan gaat hij moeten meer inspanning doen om ook zijn spieren dezelfde hoeveelheid zuurstof te bezorgen. Het gevolg gaat zijn dat die marathon hem veel meer inspanning gaat kosten en dat ik vrees dat zijn weerstand gaat verminderen. It's bitterly cold, the ground is as hard as a rock, the wind cuts right through you and the icy air freezes your lungs. And then you run a marathon. The ideal cocktail to bring on an asthma attack. Wat hij nu meer en meer heeft, vind ik, is dat hij voortdurend opnieuw terugkomt op Montezuma. Het doet toch zoveel pijn. Hij is morgens graag gekneeld. Echt een moeilijke fase die te verwachten is, hè. Hij moet erdoor. Bedankt allemaal. Bedankt allemaal. Dank aan jullie. Het is een beetje beter gegaan. Nee. Hey Steven. Proficiat. Ik heb een 9 gelopen. Als hij zegt, je hebt er al 56 gelopen, ik had het ook geloofd, qua gevoel. Het is een zware belasting. Dat is iets raar. Uw lichaam zegt genoeg en uw kop zegt niet genoeg, je moet vruchten. The 17th marathon in a row, the pain has become unbearable. Hij loopt op de grens van de pijn. Je ziet hem afbijten, je ziet hem afzien. Ik hoop dat hij niet gaat stoppen. Ik hoop dat we gaan kunnen doorgaan. Hè. It's now either bend or break. His tibialis anterior has become inflamed. This is the muscle at the front of the lower leg. The muscle that has to lift Stefaan's foot with every step he takes. Na 2 weken heb ik een probleem, hè. Overbelastingen. Als ik nu niet goed oplet wat ik doe, dan is het niet meer mogelijk om aan te lopen. Als ik mijn voeten niet meer kan bewegen, is het gedaan, hè. Marathonman has run too hard, but a lot is at stake for Stefaan. His campaign, his reputation, his job. Nee, het is iets anders, hè. Ik ga stappen. Dat is al geen gewone mens. Een ander had al veel rapper afgehaakt. Je voelt dat kraken. Dat op zich zou nog niet erg zijn, maar dat doet ook verdomme veel pijn. Elke stap dat je doet en die spier trekt samen, steken ze precies met een mes in die pees. Tjak, tjak, tjak. Naaststoten? Ja, nee. We gaan niet opgeven, hè?
Ik mag niet stilstaan, hè. Ik moet blijven bewegen. Hè. Dus zolang dat ik dat doe, blijf het een marathonafstand aflopen. Hè. Ik heb nog 18 kilometer te doen, te voet. Dus ja, de vraag is natuurlijk, kan ik herstellen al wandelen? Hè. His foot has had it. 18 marathons, one after the other, is a lot, but a negligible amount if the goal is 365. Kijk, je moet er bij neerleggen, hè. Dat is de realiteit. Als je geblesseerd bent, kunt u wegsteken in een hoekje en zeuren en zeggen van ja, ik heb toch geen geluk. Het ligt ook een stuk aan mij, misschien trap gelopen, wat is het? Maar je moet oplossingen zoeken. De actie loopt verder. Als het erom gaat om dagelijks op eigen mankracht 42 kilometer en 195 meter af te leggen, kan dat naar mijn gevoel perfect. 42 kilometer aan een stuk deze beweging doen. Dat is dus afschuwelijk voor je armen als je dat niet gewoon bent. Ja, dit is fenomenaal. Hè. De mentale kracht van die man, dat is toch iets hoor. Respect voor de mensen in de wheelchair zitten. Hè. Respect. 18 times in a row, Stefaan covers 42 kilometers using only his arms. This gives his legs a chance to rest, and 15 days later his injury is healed, which is extremely fast. Hij mag vandaag van mij lopen, maar ik vrees dat de kans heel groot is dat hij hervalt. Ik wil hem lopend doen. Ja? No walking, no handbike. So Marathonman starts from scratch again and surprises himself. Ik kan nooit geloven dat als ik 's morgens uit mijn bed stap, dat ik 's middags een marathon loop. Je doet je schoenen aan en dat is zo klik, klik, klik. Je precies dat alles begint te werken en jij start. Je denkt van, right, na 5 kilometer komt dat gewoon los. En je zegt van, ik weet altijd na 5 kilometer, oké, het gaat vandaag weer lukken. Als je dat een heel jaar lang doet, is dat gezond of is dat niet gezond? Dat weet ik dus niet. Hij is een interessant studieobject, moet ik zeggen. Pronocal, a Spanish diet products company, sees a future in Stefaan and invites him to Barcelona. Marathonman could become a walking advertisement for a media campaign around exercising and losing weight. Meanwhile, Stefaan's blood results have got worse again. His sugar level is abnormally low and his CK levels are high again. Too much muscle damage. Stefaan Engels, que es este señor que está a mi lado, de 48 años, que es conocido ya en muchas partes del mundo como Marathonman. Pues yo lo que digo es, ¿quién está más loco? ¿Yo o todas estas personas que se sientan a ver la televisión con una bolsa de patatas o con una bolsa de cacahuetes? Esta es la cita que yo... Probeer goed been te ontspannen als het gaat. Nee, als er een spontane blauwe plek in de knieholte komt, dan kan het toch bijna alleen maar spierscheur zijn. Ofwel loop ik ofwel loop ik niet. Dus dat is de diagnose. Als ik kan lopen heb ik geen spierscheur en anders wel. En als ik niet meer kan lopen van de pijn, dan is het direct weer stopgezet. Maar ik weer naar nummer 1 gaan. The pain from running with a torn muscle is almost unbearable.
Running for 5 hours with a torn muscle leaves psychological scars too. Normaal mensen van nu zeggen, ik heb een blessure en ik stop met lopen. Ik heb dat nu gedaan, maar we zullen zien wat de tol is morgen vroeg. Of niet. Misschien heb ik het eruit gelopen, de blessure, ik weet het niet. Het is moeilijk te zeggen. Mijn body schreeuwt naar rust op alle vlakken. Ik ben het weer aan het zoeken in het noodlot. Everyone has their limits, and Marathonman's body is telling him to stop. Dat is niet meer lopen, dat is slenteren. Hè. Dat is verschrikkelijk traag. 8 per uur, nee, wat heb ik 9 per uur zeker. Dan hou ik een jaar vol. Ik moet dan een trap op. Ik heb juist 5 uur gelopen en dan moest mij nog gezien naar boven sturen. Ja, signeersessie noemen ze dat. Ik moest signeren. Oké. Ja, oké, nu signeren. Italiano? Ik speel het natuurlijk spel mee, maar eigenlijk ik zit bijna aan mijn tweede blessure toe, op 2 maanden. Dus, de criticasters die zeiden, dit is niet mogelijk fysiek, ik ga ze nog moeten gelijk geven. It's imperative that Marathonman continues to believe in himself. Starting to doubt could prove fatal. Body and mind are fighting for supremacy. Stefaan is very much aware of that. Could Valium save him? Diazepam, dat is een valium, dat is een basis van valium. Maar het voordeel, ik zou het echt wel proberen, omdat dat hele probleem dat heel tijd bezig is, die verkramping gaat volledig weg zijn. Waardoor ik ga balansen, dus dat ik dacht. Okay, sorry, maar ik ga niet heel de week zonder alcohol leven. Nee. Vanavond. 3 dagen. Als je vanavond een diazepam pakt, moet je vanaf nu geen alcohol drinken tot morgenmiddag. Maar dan moet je dat niet pakken, want dan gaan er rare dingen aan. Maar dat is zo? Nee, dat is geen lichte kost. Nee, ik ga ze niet nemen. Dat niet dat het nodig is. Ik ga ze niet nemen. Ik ga vanavond een goed pintje drinken. Ik zal ook wel zo een slappe benen krijgen van alcohol, dus dat komt wel goed. Marathonman es un hombre muy simpático y le encanta la cerveza. I think that the mentality of Stefaan is all is possible in his mentality. I think it's very, very important. It's not the physical aspect, it's the mentality or the psychological aspect. The sponsor believes in Marathonman and signs a contract with Stefaan, giving him the opportunity to promote his campaign worldwide. He'll be running in Portugal, Canada, Mexico and the United States this year. Thank you. Ja, ik ben er zo weer wat door te komen. Dus dat geeft wel moed voor straks morgen.
Why do mountain climbers climb the north face of the Eiger? Why do people walk to the North Pole solo? For Stefaan, this is his job. And like lots of top-class sportsmen, he's sponsored and paid to do it. In the media spotlight, he's part of a campaign. But he has to fight the agony and the fatigue all by himself. Toen raak ik hier het gewoon koud voet. Dat gaat me vooruit. Dat doe ik 2 keer. When these images were shot, the world record for running marathons was held by Akinori Kusuda from Japan. In 2009, at the age of 65, he ran 52 marathons in as many days. Marathonman doesn't want to break that record, he wants to smash it by running 313 marathons more than the man from Japan. And that's not including the marathons he ran, walked and cycled in his wheelchair. How can someone prepare mentally for marathon after marathon 365 times in a row? Stefaan is aangekomen. Proficiat, Stefaan. De eenzame atleet, hè? Wat staat je eten? Hier, een voorbeeld voor de mensheid. Dat hij op 3 weken tijd die kwetsuur zelf heeft weggekregen. Dat is op zich al een uitzonderlijke prestatie, een uitzonderlijk lichaam, laten we zo stellen. Voor ons is dat geen eindpunt. We weten dat het hier niet ophoudt. Morgen loopt hem weer, overmorgen ook. Hij gaat misschien feesten, misschien is hij wel zat vanavond. Ik weet niet wat hij hem gaat doen, maar hij gaat doorlopen. Het gaat lukken, maar het is niet uw laatste dag, hè? Nee, kom er nog, hè? Klaar? Morgen terug een marathon en dan overmorgen weer. After all he has been through, he is still 311 marathons away from his target. Kan iemand 1 jaar lang elke dag een marathon lopen? And that is what everyone is now wondering. But one thing is certain, the campaign is going smoothly. Als je dat al gedaan zo heel je leven in teken stellen van 1 missie, zal ik maar zeggen. Ik denk dat iedereen zo maar een keer een grote uitdaging in zijn leven nagaat. Voor mijn part is het iemand die zegt, ik ga mijn eigen huis zetten. Of een grote wereldreis maken. Ik denk dat iedereen zo'n beetje op een moment zegt, nu is het tijd voor een keer iets speciaals te doen. Voilà. Ik zit er nu middenin, in mijn verhaal.
Everest 116. Marathon 116, Lisbon. 15 minutes to start, 15 minutes. We komen een jog doen hè, vandaag. 4 uurtjes in de zon lopen. Dat is een beetje vakantiegevoel dus, hè. Altijd een beetje reizen, hè. Marathon lopen is altijd een beetje reizen. To outsiders, it seems that Marathonman is faced with an inhuman task, but Stefaan is doing exactly what he wants to do. Anything closer to leading a life of freedom is harder to imagine, at least if your body and mind let you. After a marathon, your hydrocortisone will have increased and your testosterone decreased, changes that usually disappear after 24 hours. But science has no idea what happens if you run a marathon every day. In fact, Stefaan is in danger of suffering from a constant hormonal imbalance. Heel vaak slaagt hij er 's nachts niet in om zijn cortisol, zijn bijnier, voldoende antistresshormonen te laten maken, waardoor zijn cortisol 's morgens hoog genoeg staat. Op zich betekent dat hij wat humeurig is 's morgens, dat hij het niet ziet zitten en dat heel zijn hormonale stelsel uit evenwicht zou zijn. En dat is wel iets om zorgen over te hebben op lange termijn. Ik denk dat mensen niet kunnen weten hoe hij zich soms voelt en wat een inspanning het is om gewoon een basishumeur in stand te houden. Ik ben moe. Ik kan je hoesten. 3, 2, 1, go! Come on, Stefaan, let's go! It's now boiling hot in Ghent too. Even though the temperature is above 30 degrees, Marathonman continues to inspire people to run with him. And yet, Stefaan withdraws more and more into himself. Het is een nummer gelijk een andere. Ja, ça va. Een beetje maandag. Ik had geen ballengoesting, maar ja. It's stifling hot at the watersportsbaan. People are advised to avoid unnecessary physical effort. However, Marathonman can't quit. He will lose 2 liters of fluid per hour, so he drinks 8 liters of water while running not to dehydrate. That in itself is an achievement. Je moet dat maar eens proberen, hè, van 8 liter te drinken. Gelukkig dat hij een zuipvat is, hè. Drinking that much is not without its risks either. Je spoelt dus op dat moment heel wat zaken weg die ervoor zorgen dat uw spierfunctie normaal verloopt, dat uw hartfunctie normaal verloopt, dat uw hersenfunctie normaal verloopt. Dus uw lichaam moet daar ook op getraind zijn. Running 42 kilometers. What seems impossible to the huge majority of people has become routine to Stefaan. Sleeping, eating, running, drinking, running. Dan vraag je wel af van ja, waar ben ik mee bezig? Hè? Dan zit je op het terrasje zitten met een glasje wijn en je bent in de hitte aan het lopen. Maar kijk, ik weet waarom. Hè. Dus je moet erin geloven dat de up en downs is het leven. Hè. Dus ja, hetgene wat er zelf van maakt. Hè. Even though his achievement is beyond most of us mere mortals, Marathonman wants to show us that we're capable of doing more than we think, as long as we're prepared to get straight back up again when we fall down and continue to believe in our objective. In the same way as a dynamo produces light on a bicycle, Stefaan produces mental energy as he runs. He plans to run a full marathon every day for a full year, straight. Hi, I'm Rebecca Brayton and welcome to WatchMojo.com. And today we're speaking with Belgian runner and Guinness World Record holder Stefaan Engels about this challenge. Your goal is to run a marathon every day for a year. Why did you undertake this challenge? Why a marathon? Why you running so much marathons? Why?
Marathonman is on form. He's found a sustainable rhythm. He bridges time zones and overcomes jet lag without a second thought. He keeps up a constant speed of 10 kilometers per hour and a running heartbeat of 100. Not only can he keep going at this speed, he even has something in reserve. Après Spider-Man, Iron Man et Superman, voici Marathonman. On this afternoon, Marathonman discovers that it can be boiling hot in Canada too. The first thing I thought about this morning was, my God, Marathonman must be dying of heat because it's so warm, it's so difficult. You feel like it's 40 degrees. You do the dishes and you're like, this is too much. So imagine running. It's crazy, crazy. Good, so... Volgens mij zijn dat broers. It's in Stefaan's nature to maintain a positive outlook and exercise self-discipline. Meanwhile, the record attempt is commanding both respect and attention even abroad. It's like go to my job. What? Yeah, what? What happened? We just... I'm running 25 years marathons. Sort of cardio, eh? Yeah, yes. You need to give me some cardio. I need some. Comment un être humain peut faire ça? J'ai de la difficulté à faire 100 mètres par jour, moi. Imaginez-vous. Donc, j'imagine qu'il faut vraiment avoir un caractère, la détermination vraiment ici. Impressionnant d'avoir quelqu'un devant soi qui a décidé de relever un défi aussi gigantesque. C'est vraiment très, très impressionnant. Marathonman! Marathonman! Monique Lupe. Beetje vroeg. City Marathon van Montreal. Longtemps de la 20e édition du Marathon de Montréal, un nombre record de participation. Long-distance runners experience what is known as supercompensation. Extreme exertion involves stepping out of your comfort zone and doing more than your body is really able to cope with. Afterwards, you recover, returning not to your original level, but to a slightly higher one. This is called supercompensation. The deeper you go each time, the deeper you're able to go next time. As a result, Stefaan's body has now reconciled itself to what is a Herculean task. Thanks to supercompensation, even an asthmatic can run from Athens to Sparta every day. Il y a aussi l'histoire du Marathonman. La semaine à Montréal a été difficile pour Stefaan Engels, qui court un marathon par jour pendant 1 an. Le Belge de 49 ans a apprécié son 212e marathon quotidien consécutif. Mexico City, 2,600 meters above sea level. A person normally requires 3 days to produce extra hemoglobin to ensure that the muscles get enough oxygen in the thinner air. But Marathonman hasn't got 3 days. He has to run straight away. You're going down from the plane and begin to run? Directly, yeah, I have no time. I must running in 24 hours a marathon. You run every day, Yeah, 42. and that's the rules. In 24 hours I must running a marathon. If I not run a marathon, my project is finished. Not long after a long flight, the 49-year-old Marathonman's heart has to adapt to a 2,000-meter altitude difference, while his lungs have to cope with this city's highly polluted air. If you suffer from asthma, running a marathon here today is madness.
gives me a lot of energy. Bueno, va a tener un poco de problema por la aclimatación de la altitud, pero el evento principal donde él va a lucir un poco más va a ser el domingo en el Maratón de la Ciudad de México. "213 marathons have been run, almost 2/3 of the way. But Marathonman pushed himself too far today. It's not relief he feels, but despair. Stefaan now realizes that running in Mexico was a very bad idea. Dat niet rap beter dan big problems. Het is goed dat er een ambulance in de buurt is. Next morning he discovers he's caught an infection. Mijn duimpjes liggen in de knoop. Besleten, ik zit in Mexico, hè. Marathonman is suffering from Montezuma's revenge. His intestines are churning. He has a serious attack of diarrhea. Solo los locos son los que logran hacer grandes cosas. La gente normal se queda normal. Hay que estar loco para lograrlo. Oké, allee, laten we een beetje afzien. The altitude, the nauseating smog, and to top it all, holiday tummy without a holiday. Stefaan is up against the wall, 42 kilometers and 195 meters to go. If it is necessary, a hospital in emergency room has a place to Stefaan. De vraag van Montezuma, ja, als je daar mee te maken hebt, om het lelijk te zeggen, je scheidt je verloren. Hè. ¡Viva Marathonman! Dat is ziek zijn. Hè. Het enige wat je kunt doen in je bed liggen dicht bij de badkamer. Dat is een marathonloop. Dus, ik heb niet kunnen eten ook. Hè. Ik heb zo'n stuk banaan gegeten. Of course, by now we are familiar with Stefaan's perseverance and ability to recover fast. Oké.
Long-distance runners regularly wear themselves out, but achieving their objective gives them a huge psychological boost and increases their self-confidence, which is useful in other areas too. This is why so many long-distance runners become addicted to their hobby and why it makes them happy. Stefaan Engels. Queremos agradecer a Stefaan Engels, es un gran promotor de lo que es la salud, carreras, un maratón diario por un año. Esa es su meta de él, correr un maratón diario durante un año. Esperemos que lo logre. Marathonman flies to Madrid and runs his 220th marathon immediately upon landing. The exercise campaign is now a success in his hometown of Ghent too. The first official marathon there attracts more than 2,000 participants. Without Stefaan, the Ghent Marathon would never have happened. Welcome to jungle. Het is veel te vermoeiend om zoiets te doen. Hè. 8 uur in een vliegtuig zitten, te vroeg opstaan en dan kijk je er nu niet zo naar uit van wauw, mag die niet meedoen. Ik vind dat hij er gewoon bij hoort. Maar... Boss, give me money for toast. Money for toast. Marathonman, yeah. I heard about him. The Marathonman, just a minute. I never heard of anybody doing a marathon a day for a year. That sounds crazy. Every day? My God. Very impressive commitment. You have to wonder what else he does. I don't think my body could take it. Maar eigenlijk zou ik wel eens in plaatsen. Dat je al de tijd van de wereld hebt om iedere dag een marathon te kunnen lopen. Ja. Je moet toch maar doen, iedere dag. Gedurende een jaar. Alles is een functie van herstellen. Dus of ik nu in Gent ben, in mijn thuisstad of in een andere stad, hoe klein en hoe groot dat zo ook is in de wereld. Helaas kan ik niks van de stad zien als een toerist. Hè. Het is echt als ik moet sporten, ik ben een sporter. Die moet alles in functie stellen van herstellen en presteren. Het einde is relatief in zicht. Het zijn er nog altijd 80, 90. Alright, good morning, Michael. Well, the weather's going to stay pretty much the same throughout the day today. Chilly but sunny, so that's some good news there. Is he going to make it after all? All 365? This year, Stefaan has run umpteen times round the watersportbaan in Ghent. He's run in Spain, Portugal, Greece, Great Britain, Canada, Mexico. And today, he's in New York, with 47,000 other runners. In Ghent, it's almost Christmas. Just 1.5 months of program suffering to go. Het heeft niks meer met lopen te maken. Het is hindernissen nemen. Ik neem elke dag een hindernis. En je kunt elke hindernis nemen, maar je moet erin geloven en je moet ervoor gaan. Stefaan Engels, beter bekend als de Marathonman, is op dit ogenblik bezig aan zijn laatste marathon op Belgische bodem. Met de steun van zo'n 60 andere lopers begint Stefaan Engels rond 10:30 vanochtend aan zijn 359ste marathon in evenveel dagen.
respect voor zijn prestatie. Het is echt indrukwekkend. A bone scan and blood test show that Stefaan's body has not suffered any permanent damage. Als we de toestand vergelijken na en voor, dan zien we dat hij door dit te doen eigenlijk gezonder is geworden dan dat hij was voorheen. Zijn algemene toestand gaat daar ongetwijfeld bij winnen. Hè. Hij is veel gezonder dan iemand die een jaar in de zetel gezeten heeft. Hè. Failure is no longer an option. Marathonman heads for the coast of Catalonia for his final 6 marathons. Zo'n prestatie, als je erover nadenkt, op een jaar tijd, dat is wat dan een modale jogger over heel zijn leven doet. Ik ken persoonlijk weinig mensen, zelfs al zijn dat topsporters, die 365 dagen op een jaar deze inspanning kunnen leveren. Vooral mentaal. Ik denk dat je mentaal heel sterk moet staan. In the past 365 days, Marathonman has run 15,401 kilometers and 175 meters. He ran the coldest marathon in -11 degrees Celsius, the hottest in 43 degrees Celsius. Tens of thousands of people ran with him worldwide. But now his body, which proved a conundrum for science, can have a rest. The campaign has been a success. Perhaps he could have run 1,000 marathons, we'll never know. Or has Stefaan already accepted a new challenge? Het kan zijn dat ik in een absoluut zwart gat val. Mensen zeggen, ja, nu moet u toch wel 2 jaar verlof gunnen. Ja, helaas gaat dat niet lukken. Het is gelijk een topsporter, die zijn carrière is ten einde. En die moet een nieuwe horizonten zoeken. Hè. En dat is voor mij ook zo. In Barcelona heeft de Gentenaar Stefaan Engels vandaag zijn voorlopig laatste marathon gelopen. Engels kan nu het wereldrecord op zijn naam schrijven. Mentaal start nu een nieuwe zoektocht in zijn leven. Uno al día, se llama Stefaan Engels. Es belga, todo un marathonman. Stefaan Engels. Per què? Bona pregunta. Encara m'ho pregunto després d'un any. Marathonman. El alemán Stefaan Engels ha propuesto correr una maratón al día. Para conhecer Stefaan Engels, o louco das maratonas. It's like a normal day. Es como un día normal. 但佢死唔認輸。07年試過參加20次3項鐵人賽。L'ultrafondista Stefaan Engels. Stefaan Engels ha corregut 360 maratons. When you first came up with this idea, did your friends and family think you were crazy? 365 maratones realizadas. Se llama Stefaan Engels i és belga. Stefaan Engels a córrer per mig món. Content, s'ha acabat. 1年365馬拉松，這下難破健力士。 No, ara estic perfecte i en un bon estat de forma. 佢細個患過哮喘，醫生叫佢唔好做劇烈運動。 De Belg Stefaan Engels is Marathonman en liep gisteren zijn laatste marathon in een tijd van 4 uur 21 minuten en 59 seconden. En hij hangt aan de telefoon. Stefaan, goedemiddag. Goedemiddag daar, hallo. Hallo, wat was de zwaarste dag? Ja,